was net als een heleboel Nederlandse grensdorpen. Daar waren redelijk veel concentraties van Joodse families. En dat heeft te maken met de vlucht die ze vanuit Polen gemaakt hebben, of door Russen verjaagd. En dan door Duitsland heen en hier de grens overkwamen, aan de oostkant, rond 18 zoveel. En dat was voor hun een soort rustpunt. Hé, we zijn in Nederland. Nou, het gevolg was dan ook dus van, er zijn er zoveel. En volgens de Joodse wet moet je, als je zoveel hoofden van gezinnen hebt in een bepaalde streek wonen of in een cirkel, die zijn verplicht om een synagoge te bouwen. Dus in Bhutan kreeg een synagoge al vrij gauw. En die staat ook hier. En ja, die waren geïntegreerd eigenlijk in de hele streek. Of dat nou in Bellingwolde was, of in Nieuweschans, of hier in Bhutan, of Trapel. Langs de hele grens woonden de Joodse families, maar die zijn ook allemaal, dus praktisch allemaal gedeporteerd. Maar ze hebben zich hier op het marktplein moeten verzamelen met een bus richting Vlachtwerk. Maar ik kan mezelf herinneren dat ik de vitrages van onze erkeren, die wij in het voorkant van het huis hadden, opendeed om toch nog naar Emma te kunnen zwaaien. En die ook wel wist waar ik woonde en waar ook een goede betrekking. Zij was een half jaar ruim ouder dan ik was. En dat was een goed contact. Het was een lief meisje, heel zachtaardig. Goed meisje was dat. En ik kwam er ook wel redelijk vaak thuis. Maar dat was het. En daar was mee afgelopen. Ik denk dat ik de enige niet-Joodse jongen ben, zeker uit Bhutan, hè, die haar gekust heeft. En dat staat me nog bij als de dag van gisteren. Zo. Ik heb er geen brief geschreven. Ik heb wel aan de gedachte, maar nooit. Ik had naar Westerbork kunnen schrijven, maar dat wist ik pas achteraf dat dat kon. Maar dat had gekund. Ja, om toch nog een voortzetting van. Dat is niet gebeurd. Maar dat is de algehele houding, denk ik. En die, ja, toch funest is. Als je over deze, ja, kernzaken van leven van mensen denkt en praat en zo verdoet. Hoe kan dat, zeggen? Hoe kan dat? Er komt een Duitse jongen met zijn geweer bij zich over de schouder richting grens lopen. Dus deze kant op. Voorbij het huis. Op 13 of 12 mei, de april, ja? Dus een van de laatste dagen dus van dat het nog gevochten kon worden hier. En van de andere kant, hij komt van zo, en er komt van de andere kant van het dorp, hij komt een meisje op een fiets met van die harde banden, van die ze vroeger als, of vroeg, maar die ze toen in die jaren als hulpbanden om de fietsen deden. En die Duitse jongen wil dat meisje aanhouden. En die reageert in één seconde, waarna hij zegt van stop. Maar ze gaat zo ineens, wop, tussen de beide huizen door. Dus die van ons en die van de buurman. En rijdt daar zo de tuin in. Helemaal diep in de tuin. Maar hij gaat er wel achterna. Om toch die fiets te krijgen. Dat is echt een verhaal van de fiets van de oorlog. Dat is ook een aspect, dat kent u wel. Of kennen we allemaal. En hij volgt het tot aan het eind van die tuin. Maar intussen, de oude buurman, die zit voor het raam te kijken en ziet het gebeuren. En die komt op zijn klompen, komt hij het huis uit. En dat is iets van wat ik wel dus van nabij zie gebeuren. Hij pakt zijn Friedrich Herder. Zegt dat wat? Nee? Dat is een Duits zakmes. Wat bijna elke, nou, in Nederland niet, maar zo'n gekromde zakmes, dat je hem opendeed. En die pakt hij uit zijn broekzak. En op zijn klompen loopt hij naar de Duitser. Die pakt hem bij de strot. En hij zegt ook, als je die fiets niet loslaat, als je dat raad niet loslaat, dan sneek die strutten uit. Dat is wel duidelijk, denk ik. Dan als je de fiets niet loslaat, dan sneek die de strutten af, de strot af. Met zijn open mes. En die jongen, zo verbouwd, die druipt af op dat moment. Hij had hem dus ter plekke dood kunnen schieten. Dat zei zijn vrouw ook achteraf. Jij bent hartstikke gek. Of, nou, dan in plat allemaal natuurlijk.
Maar dat kent het allemaal, het hele verhaal. Doe best hartstikke gek. Hij had die wat doodscheiden kent. Nou, bovenaan staat de eerste Poolse panzerdivisie. In het Pools, dat kan ik niet eens goed uitspreken, moet ik zeggen. Maar de tekst is: dit teken aan de wand is een eerbetoon aan de 6 Poolse militairen die hier in april 1945 hun leven lieten. En ook een dankbetuiging voor al hun strijdmakkers van de eerste Poolse panzerdivisie die voor onze gemeente de vrijheid bevochten. Hun lijfspreuk was: Zawasja i nasza wolność, voor uw en onze vrijheid. En hebben we de rechterkant een in memoriam met de namen van de 6 jongens, de 3 die in die tank hebben gezeten en daaronder die in de omgeving van Bhutange in de gemeente Vlagtwedde ook gevallen zijn voor hetzelfde als militairen. Dat zijn ze. En hier onderaan staat Edmund Boromka, waarvan de vrouw van Edmund met haar zoon en de schoondochter die in de Bhutange geweest zijn, om dit te onthullen. De Engelsen komen dichterbij en er wordt harder geschoten en er wordt met mortieren geschoten en de Duitsers weer terug. Dus er was een heavy toestand even op dat moment. Dat kan ik wel zeggen. We hadden schuilkelders achter de huizen, daar gingen we zitten. Toen is op de weg naar de grens toe, naar wat eerst geprobeerd was om met carriers. Carriers zijn de lichte voertuigen dus. Op rupsbanden om de zaak aan te vallen, dat niet gelukt. Dat ze toen zware tanks ingezet hebben. De Sherman tank. En daar werd er eentje van in de flank geraakt. En daar zaten 3 jongens in. En die 3 jongens zijn hier dus omgekomen in die tank. Die zijn ook, niemand is daar gekomen. Ook niet op een goede manier. Of half of gewond of zo. Nee, alle 3 dood. Polen. Dat waren Poolse jongens dus. Die vanuit, ja, noem het toch maar weer, de grote route van D-D, Frankrijk, België, Nederland door. Hier uiteindelijk in Bhutange terechtgekomen waren. En vlak aan de grens. Met nog 14 dagen voor de boeg om de bevrijding mee te maken. Want dat was hun doel. We wilden toch terug naar Polen. Maar toen omkwamen. Dat is ook zoveel interessant, zo ingegrift ook. Want ik weet dus van, ja, wat het voorstelde op dat moment. Als gezonde mensen, gezonde Poolse jongens. Uit een tank, een dode kameraden. Die verkoold zijn, ook niet herkenbaar zijn. Daaruit moeten halen. En dan opbergen. En na een poos is dat gebeurd. Dat ze aan de kant van de weg provisorisch begraven werden. Met de diensten van een Poolse aalmoezenier. Ja. Ik heb het hier beleefd, ja. Klopt. Ja. Hier was het. Daar was een kuil gemaakt en daar zijn ze ingelegd. In een bekleding. Of dat nou plastic was, dat zal er niet geweest zijn toen nog. Maar wel iets van wat bedoeld was om een lijk in te verbergen. Die werd erin gelegd en er werd zand overheen gegooid. En Poolse jongens, die stonden rondom die 3 graven die erin gelegd waren. En die huilden. Bijna allemaal, ja. Nou, dat was iets van dat zie ik nu gewoon voor me. En dat was maar heel eventjes van hier af, van deze plek hier, dat kan ik zo voor me houden.